Voor Ik ben benijd zie ik het uw panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Trouwambtenaar Lidwien is altijd enthousiast. Zo ze het Joet ik aardig vinden. En Jorn, Bennett in Greens, maar is graag voor u terug Friesland op zoek naar cultuur. Welkom bij Noorderwien live, het muzikale Dwarsplein. Dit keer natuurlijk van het Bevrijdingsfestival. Een heel soort loert op de achtergrond. Het is het Bevrijdingsfestival. Aanstaan begint ik de band Jittiën te spelen. Mijn collega Hendrik in Hatrol. En ik ben sabbernijd hoe dat is. Wat doe je? Hoe is Franke? Wat leuk! Ja, wat leuk dat je het shit. Ja, ik zou je even wist hè? Dat zus je er alleen nog maar even. Ja, ik Dat... een beetje spelen, Ja. bier drinken. Ik vraag me af wat Jim zo'n beetje spelen. En volgens mij wordt het Close Harmony achter. Ja, wij spelen akoestisch. Een beetje een kruising tussen Pieter Wilkens en Gurbe Douwstra. Maar een vleugje Elske de Waal. Je hebt toch ook in het Fries? Je besteedt in het Fries te jongen? Wij doen alles in het Fries. Oké. Wij jongen dus ik in het Fries. Maar het is... En je maakt jezelf teksten, je maakt jezelf de muziek. Ja, dat doe ik dat zelf, ja. Al haast 24, 26 hier al. Uit het leven greep. Wat leven? Dien leven? Uws leven. Uw gymleven? Ja, maar- Van je mal je... Ja, maar hij geen badskip. Waarom net een watskip? Nee, ik denk gewoon luchtig. Gewoon gezellig. Ja, het draait uiteindelijk weer een beetje op hetzelfde. Ja, dus bijvoorbeeld dat je bij mij de fitness loopt, dan jong daar hoe ik voor de bregen staan, dan jong ik daar hoe. Ja, en dat ze mij voor jou nou zetten. Dan jong ik daar ook. Ja. Zeg even aan de koe mee. Hey! Nou. Wat is er mooi uit, Jan? Ah. Ja. Is het niet? Nee. Maar het is net koud of zo. Ja. Ja, weet Uit de broek, hè? Wat bist u een stoere man, jongen? Ja, dat valt wel mooi. Ik ben heel saaf van ben. Ik bekrijg zijn chocolaatjes, zijn praline, hut van buiten, maar saaf van ben. Echt net! Dames en heren, Jettizen! En wat is zo mooi, hij had zo mooi gepikt. Het is kastveranderd, en het zit vol van kinderen. Hieden, pap, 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 het hieden, pap, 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 het hieden, pap, pap, pap. Het is zo heel maar kost niet naar de heen. Help me daar ben ik op haar, baby het er een na. Een hele week nog en net als de rest nooit. Hier van de vrienden zien het spel. Maar trekken die kinderen wat van. No, hij is er boven. Nee, hij had die in de muur. Ja, hij is terug zo. Ja, vreten midjes na je het werk. Mijn bek is zo droeg als een kurk, ja. Ja, ik verwoek, spier voor spier. Ik ga nog in een papier. Vrijheid is bier drinken. Friesland ook best voor ons. Kijk er met een ballonen, uw vlaggen blauw. En wiet met poppenblenden. Er is geloof ik meer van Hardekin. Wow, Friesland ook best voor ons. Hey, piep, piep, party, nou, Willy van de Later op Sasa. Hey, piep, piep, party, nou. Hey, piep, piep, in de hoeren. Hey, piep, piep, party, nou. Willy van de Later op Sasa. Hey, piep, piep, party, nou. Hey, piep, piep, in de nieuwe. Hey, piep, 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 Jettizen! Heb ik wat gedroegen? Had je wat vermaken? Altijd Willem. Ik voel het indrukwekkend. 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 Hey. En vooral heel veel lawaai. Ja, zeker. Man. Ja, absoluut. Ja.
En de teksten? Ja, daar heeft echt je best op die week. Net vol om mijn haken. Het is echt weet een nog hele niet grote beter, verrassing. Ja, je bent 2 gezegd. Dan worden hier dus Hendrik en dit is Riekers. Er zit een heel groot verschil tussen. Ja, heel zat van dat Lietse grut, dat stier er vooraan. Grutte eigen. En die Ja. werden echt heel dal. Die werden echt heel dal. Nou ja, bijna verliefd. Ja, dat is heel leuk. Nou, een mooi Dus compliment. hij is heel zo'n indruk maken. Dat dank je wel. Ja, zeker. Ik kijk wel een beetje rondshoot in het publiek, maar... Ja, heel veel zin in. Heel soort mensen enthousiast. En de jonkies van die hele stolven, vooral dat lied. Dat Ja. buiken en dat lekker loeken. En ja, die komen heel veel los hoor. Ach, wees te jagen. Maar dat Mooi weer. mooi om te zien dat de jonkies Meestal allemaal weer geworden denk maar dat is... Ik positief, maar dit is zo'n... Meestal komen mensen echt voor onze muziek en die weten precies wat ze krijgen. En je weet net wat je krijgt. En dan krijg je hele hoor opmerkingen. Hier nooit tocht dat Hendrik dit echt in een hier. Het was voor mij een complete verrassing. Hendrik als metal fan, maar hij was geweldig. Toch? Zeker. Echt de podiummeester. Ik ben hier in Burgum bij de Volkssterrenwacht. En ja, zoals je misschien kent, het is stralend mooi waar. Dus ik weet eigenlijk net zo goed wat ik hier dwang in. Maar ik ben benieuwd. Hoi, Johan. welkom. Hoi. Dit is het Museum Volkssterrenwacht Burgum. En ik zou je wat laten zien, dan komen wij naar binnen. Best. Ja. Dit is de hart van onze sterrenwacht. Hier is echt alles mee begonnen. Dit is een Lensen-telescoop. Dit is de telescoop? Dit is de telescoop. Oké. Dit is uw sprongstuk. Hier is 50 jaar oud. En die lens is maken voorin, of sliepen maken eigenlijk, zei tro een boer. Nou, dus die zit hier op een foto. Hier eigenlijk echt heel weinig geduld met boerwezen, maar met lenzen sliepen in die engelen geduld. Van die zwarte tot helemaal daar rond daar is 2,6 meter. En dat is lang voor een telescoop? Dat is vrij lang van een telescoop, ja. Je kiest de maan, heel mooi machine. En de planeten, heel mooi machine. Zelfs de planeten? Ja, zelfs de planeten. Als we gaan zien, hebben we deze lacht uit. Dan hebben we die look open. Ik heb mijn hand open ervan. En dan hebben we reedlacht on. Reedlacht is eigenlijk zo van de eigen, als het met lacht is die pupillen liet. Maar in het donker ben ze groot. Maar je reedlacht blozen ze groot. Dus na 20 minuten ongeveer kun je gewoon een boekje lezen. Dit is de reedlacht. Maar die er zo donker mogelijk wezen. Je moet echt al het licht opvangen van een ster, van een planeet of van de maan. Waarom zit ze dan in Burgum? Die boer had deze lens dan schonk nog een van de oprichters van de Sterrenwacht. Oké. Is hiermee begonnen te bouwen en zo. Had een stuk grond gekregen van de gemeente en toen is hier alles mee begonnen. En nu hadden jullie ik nog een zonnestelsel hier op schaal. Dit ben wij? Ja, daar zitten wij. Zitten wij zat in bij de Ja, 150 miljoen kilometer van Noordzee. Oh, dat Ja. klinkt nog op 4 vet. Ja, het klinkt boven je voet, maar dat is nog vrij dichtbij nog. Nou, het is nu ook mooi waar, dus ik kan ook kijkers boeten te staan die naar de zin kunnen zien. We kennen naar de zin. Ja, we kunnen naar de zin zien. En dat is Dus, veilig? dat is hartstikke veilig. Oké. Ik zou deze hier even op de zin richten. En dit is de zinnen dan? Dit is de zinnen. Momenteel is er niks te zien op het zinnen. Soms is er wat tegen, dan zitten hier gewoon zonnevlekken op. Polderbrandsen, dat zijn eigenlijk uitbarstingen. En die stukje is 4000 graden. Maar deze, die kijker, Ja? kan ik proberen om als er nog vlam onder boeten kan zitten van de zinnen, om die te laten zien. Dat kunnen we hier maar zien. Ja, als het goed is, als die zichtbaar binnen,
En dit is een lenzentelescoop? Dit is een soort lenzentelescoop. Hier zit al je veld te zien en ook veilig naar zien. Dus dit is een grote rode bol, dat is de zinnen dan? Ja, dat is onze zinnen. Oké. Onze zinnen is 1,4 miljoen kilometer in doorsnede. En het last van de zinnen die doet er ongeveer 8,5 minuten om hier te komen. Dus eigenlijk zitten we terug in de tijd. Dus ik heb een mooi voorbeeld. Als de zinnen mooi boven de horizon is, boven de zee, als het op het strand is, horizon, dus dat de krek boven is, eigenlijk is hij al onder. Ah, dat is wel bijzonder eigenlijk. Ja. Ik ga je een hartstikke leuke middag bij de Volkssterrenwacht. Ik kan zo het zien. Ik kom je nog wel een keer waarom bij nacht, want ik kan natuurlijk volle meer sterren zien als alleen nog de zinnen. En dan hoop ik dat die one snel even horen.